Er een beetje tussen... Ja, kom er maar wat tussen. Nee, allemaal gaatjes en holletjes lijkt het wel. Ja, dat vinden die dieren geweldig. En hoeveel van die platen heb je liggen in dit gebied? We hebben hier een aantal trajecten liggen. In totaal liggen er meer dan 100 platen. Oké. Domien D'Alessi doet hier onderzoek naar gladde slangen. De gladde slang houdt van dit gevarieerde landschap. Om ze te tellen en te vangen gebruikt hij metalen golfplaten als hulpmiddel. Je ziet, ik heb er wat pijpenstro onder gelegd en daar gaan ze vaak een beetje tussen liggen. Kijk, die gladde slang is een dier dat heel graag in die strooisellaag ligt en tussen dat gras. Dus wat hij doet is vaak helemaal vertrouwen op zijn schutkleur en gewoon stil blijven liggen. En hopen dat jij verder loopt. En hieronder, het lijkt mij dat het hier behoorlijk snel warm. Het wordt daar behoorlijk snel warm, maar daar kunnen ze best tegen. Ja? Ik moet zeggen, vandaag is het wel een beetje aan de zonnige kant. Als ik het ideale gladde slangenweer beschrijf, dan zeg ik een graad of 15 bewolkt. Oh. We zoeken natuurlijk nog even door, maar misschien is het vandaag toch te warm om een gladde slang te vinden. Nee. Gisteren hebben we natuurlijk enorm lopen zoeken naar die gladde slang. Niet gevonden. Ongelooflijk balen. Daar balen we natuurlijk met z'n allen van. Niet gelukt. Maar Domien met zijn makkers die is blijven doorzoeken. En nu, een dagje later, belt hij ons op. Gladde slang gevonden. Dus daar gaan we natuurlijk weer op af. Hij zit daar al. Hey Domien! Yes! Toch nog succes, hè? Toch nog succes! Toch nog succes. We zullen hem eens eventjes uithalen. Ja, daar ligt hij. Het is echt een piertje, hoor. Oh, wat een klein beestje. Wat mooi. Dit is ik denk een mannetje en dat zie ik aan de lengte van de staart. Dit is een dier dat vorig jaar is geboren. Hebben jullie er nog één? Echt Serieus? waar? Nou ja. Het is vandaag feest, Menno. We hebben geluk. Ja, We hebben echt je moet geluk. het gewoon soms afdwingen. We hebben echt geluk. Fantastisch. Zal ik deze even terug doen? Dat ik die eventjes laat zien? Ja. Oké. Dit is een mannetje, duidelijk. Duidelijk een mannetje. Dit is een beestje dat is denk ik 3 jaar oud. Centimeter of 30, 40 zal hij halen. Misschien net volwassen. Bij mannetjes zie je echt een lange staart. Slangen hebben een cloaca, net als vogels. En bij mannetjes zie je dan ook dat de staart vanaf de cloaca naar achteren vrij lang is. Dit is een vrij groot stuk, dit gedeelte. Ja. Bij vrouwtjes is dat veel korter. Wat een glad. Mooi, hè? Bij de adder in Nederland en de ringslang in Nederland zit op iedere schub, als je met een vergrootglas kijkt, met een loepje kijkt, zit een heel klein kieltje. En deze heeft volkomen gladde schubben. Daarom heet die gladde slang. Heel mooi hoe die zich voortbeweegt. Hij volgt gewoon de contouren, nou, in dit geval dan van mijn hand, van mijn vingers. Ja. Gaat een hoekje om. En meestal beginnen we met op te schrijven wat we gevonden hebben in welk deelgebied. Hè? Dat is 39 centimeter, nou, net volwassen mannetje. En ik hoef eigenlijk niks anders te doen dan een heel klein beetje te draaien in de bek. En dan heb je al meteen een beetje mondslijmvlies. En dan heb je eigenlijk al voldoende DNA. En dan is de bedoeling dat we de toekomst van alle dieren die we hebben een compleet overzicht maken van verwantschappen. Wat zie je dan? Dan zie je dus gewoon dat bepaalde stukjes DNA hier meer voorkomen dan daar. En je krijgt een soort van vingerafdruk als je al die stukjes DNA bij elkaar legt. Ja. En wat zegt dat nou over Nederland dat deze slang hier voorkomt? Veel mensen associëren het met verre buitenlanden. Ja, ja. Nou, dit zegt voor mij dat je gewoon in een rijk gebied zit, waar echt gewoon biologische rijkdom te vinden is. En zeker hier in zo'n hoogveengebied, zeker hier voor de Peel, hier zou je echt trots op moeten zijn hoor, dat je dit hebt en ook nog in behoorlijke aantallen.